Televidente, a nossa salário bacaya para check opinião de boneriano nang e também na bibana boneiro que nanta pensa ribe tradição de Sinterklaas e Zwarte Piet. Nanta pro a tradição ou nanta contra a tradição maneira e discussão tá na Holanda recentemente. Banco nós rato para nós entender Kiko e na boneiro tá opinar de tópico aqui. Traditie en dat bekijken we niet met racistische ogen, nee, absoluut niet. Het is leuk voor de kinderen ook, hè? Dus je denkt dat het moet gewoon blijven zoals het altijd is geweest? Tuurlijk. Of de maatschappij moet zoveel problemen krijgen daarmee, dan zou het moeten verdwijnen, maar het zou jammer zijn. Soms moet je folklore en traditie in ere houden, denk ik. Ja, het is gewoon een kinderfeest. En eigenlijk totaal niet met racistische bedoelingen, dat is nooit geweest. En ja, inderdaad, als de mensen daar heel erg veel problemen mee hebben, zou het jammer zijn als het verdwijnen zou. Wauw. Eigenlijk is het een traditie die hoop je aan je met de keren. Want je hoort aquí en to, ja, de une la sale, fiche in een blanco mesdag. En to, ja, het tempo aí, lo que eigenlijk in een mascur taba para pé. No tem caso mais agora aqui. Dus ik queria me zeker gewoon aan de traditie. Ik ben opgegroeid met Zwarte Piet en Zwarte Piet had niks te maken met wat aan slavernijverleden gebeurd is in het verleden. Dat de ene kant. Dus voor mij, ik zie daar geen slecht in. En als ik kinderen heb, dan zal ik het ook nooit vertellen als zijnde een afkomstig vanuit dat verleden. Dus Die discussie over het slavernijverleden raakt niet, het zou het Sinterklaasverhaal niet moeten raken. Dus ik geloof dat die discussie kant nog wel zou moeten raken. Maar ja, het vervelende is wel dat er heel veel over gesproken wordt op het ogenblik. En dat vind ik zonde van zo'n mooie, ja wat is het, een mooie traditie die we altijd hebben. Ja. Zelfs hier wordt dat gewoon heel normaal gespeeld op een hele erudite wijze. En ik vind dat inderdaad wel passen. Wat ik eigenlijk ook wel heel erg jammer vind, is dat ik eigenlijk te heel goede trouw ben. Ik helemaal niet aan racisme doe. En ik met mij vele andere mensen uit Nederland. En die dan toch in de hoek gedreven worden dat we opeens met dat Sinterklaas verhaal toch inderdaad aan een racistische kant verhalen. En daar beledigen ze me eigenlijk ook wel een beetje mee. En dat doet eigenlijk wel een beetje pijn, ja. Existe preto com branco, tabisa correndo preto tacativo. A montanha. Maneira televidente por apreciar casi tour of tour personas con nosotros vista a Veribacaya no tiene nada contra die tradición aquí. Esa es la opinión de gente aquí na Bonaire. Na Holanda tiene la opinión otro. Pues nos por vista tranquilamente con aquí na Bonaire, según encuesta que nos sostenía, no hay ningún problema con la fiesta de Sinterklaas y mucho menos con la tradición de Zwarte Piet.